Ze noteren hier ook een hangst er ook tussen. Dat zou je zomaar kennen. Misschien allemaal uit de ambitie. Maar op de korte termijn gaan we vanmiddag allemaal knallen. Met 11 jeugdradsleden hier. En ook even onder vuurgang inderdaad van onze prins Sjoerd de Neefste. De langst regerende jeugdprins ooit. De 3 jaar volgehouden samen met zijn adjudant Stan. En ik denk dat hij een goed voorbeeld is wat Geer mag volgen de komende jaren. Als Geer mogelijk ook deze chique scepter door de wereldstad mag laten zwaaien. We zijn op de foto geweest. De fotograaf heeft er mooi opgezet en verlopen weg en ik zeg tegen Mark Horzels. We hebben ze alleen niet de medaille om. Dat gaan we nu regelen, want je moet natuurlijk wel de medaille dadelijk om hebben op de bühne. Zodat iedereen goed kunt zien dat Geer de jeugdstad van de Vlaamse ziet. En ik hoop dat je een beetje een stevige nek hebt, net zo'n dikke nek wie Max Verstappen. Want het is een hele grote medaille dit jaar. Ja, sorry. Ja. Als je aan het einde van de vastelavond een beetje pijn in de nek hebt, mogen de klachten naar de medaillecommissie. Maar geef hem dan een mooie plaatsje, zou ik zeggen. Sjoerd, aan dichte eer om deze kanjers te installeren voor het nieuwe seizoen als jeugdradslid. Ja, daar ben ik graag mee bezig. Ja. Werken maar eens. Onze secretaris. Ah, Luc. Oh, Luc, ja, joh. Alsjeblieft, maar ja. Heeft u begeleiden? Ja. Begint u bij de ceremoniemeester. Ja. Ja, Dion, sorry. Zie je, ik hoop dat we een leuk seizoen eens maken. Heel Vlaams, het brengt goed. Ja, dat past vanavond. Dan moesten we dat terugzetten. 3 jaar geleden. Verder. Oh, heel goed. Ja, Dion, ik hoop dat we er een heel schoon seizoen van eens maken. Misschien als we een opvolger, maar dat zien we straks. Heel Vlaams, het brengt goed. Moest we zout zetten tegen? Hier. Verder. Ja. Je hebt toch andere junk in het helpen en pak aanpassen. Ja, daarom wil ik ook een medaille van een heerlijk klein dit seizoen. En ik hoop dat ze een schoon seizoen gaan maken. Heel Vlaams, het brengt goed. Verder. Heel goed. Dan zijn we nog even bezig. Ja, Jason, ja, dat is ook weer de medaille. Het is nog steeds dezelfde. Maar ik hoop dat ze er een schoon seizoen van gaan maken. Heel Vlaams, het brengt goed. Verder. Ja, ja, dat is ook een medaille. Ik weet eigenlijk niet zo wat ik er helemaal moet zeggen. Maar ja, ik wens je een hele fijne vastelavond. Heel Vlaams, het brengt goed. Verder. Dit moet ik nog 4 keer. Dat is eigenlijk best een ja. Ja, sim. Ja. Ik hoop dat ze een hele schone vastelavond gaan hebben. Maar ik denk dat het wel goed komt. Heel Vlaams, het brengt goed. Verder. En nu net, ik hoop dat ze een hele schone vastelavond gaat hebben, maar dat komt zeker goed. Heel Vlaams, brengt goed. Verder. Weet je mij joh. Ja, zelf kom maar even hier staan en dan gaan wij klikken. Ja, ik wens je een hele schone vastelavond, maar dat komt vast goed. Heel Vlaams, brengt goed. Verder. Nu in de box.
goed. Fertig. Wekenlang uit mijn kop gelegd. Ja, mooi. Als we dit uitzetten, ik ben verzekerd dat hij volgens de rijden. Ik ga het zeker leuk maken. Heer Vlaams brengt goed. Fertig. Ga maar even. Heer Vlaams brengt goed. Fertig. Jeugdpamflet, kijk maar voor naar elkaar. Dit applaus voor terug. Deze middag is terug. Eigenlijk de aftrap voor het vastelavondseizoen terug. De komende weken gaat het hier samen met de nieuwe jeugdprins heel erg leuke activiteiten blijven. En ik denk zeker dat het hoogtepunt gaat zijn op de nieuwe Vlarense staan op de vastelavondsmaandag. Want dat wordt een pareltje. Laat ik verrassen. Dankjewel, ik kan er een leuke zitting van maken. En dan wil ik iemand even iets zeggen. En dat is Siem, denk ik. En Seb. Het is eigenlijk van een hele leuke groot. En we hebben nog een cadeautje. Dat is Seb dan ook. Aha, hartstikke bedankt. Kiekens. Ja, zo ziet je de vriendschap groeit en bloeit in de jeugdraad. En net zoals je dat bij de Vlaamse is, onderhand meerdere generaties in een jeugdraad aanwezig. Sjoerd, samen met ik gaan we vandaag nog even genieten als voorganger van deze jeugdraad. Mag ik de eer geven om toch nog even die liefde te laten klinken en de mannen te laten herinneren aan wat voor een fantastische jeugdkunst dat is. Toch nog een keer mijn liefspreuk. Mijn fiets en trummelke zit ik nu aan de kant. Houd de scepter van de wermstaat in mijn hand. Nu ga ik Glen, mijn vaste lovers, red me geven. Ver hebben veel fantastische dagen mogen blijven. Glen, Allah! Hartstikke bedankt aan mij om 22 minuten over 2 trap vooraf in de zaal. Dus Heel sterk.